Hallo kijkers en terugkijk naar de derde aflevering van de K-agent carrière-mode. En er was een probleempje, want ik had de derde aflevering al opgenomen. Alleen was ik was er iets misgelopen met de beeld, dus heb ik alle beeldmateriaal kwijt. En wat er eigenlijk gebeurd is in de vorige aflevering die verloren is gegaan, kan je misschien hier wel zien in het speelschema, waar de wedstrijd van tegen Eupen hadden jullie gezien ook in de vorige aflevering. En dan aflevering dat verloren is gegaan, hadden we gespeeld tegen Moeskroen. Die had ik gewonnen met 0-4, dus dat was een heel mooie uitslag. Daarna speelde ik tegen KVO Stende, won ik met 2-1. En ik zag ook nog wat spelers, maar ik is niet zo goed wie ik open en zo. Op dit moment staan we 8e, in totaal 6 punten. En normaal staan Beveren staat op de laatste plaats. Ik ben ook weer van plan om deze spits te verkopen. Ik ben niet echt van plan om hem te gebruiken, maar het is wel, denk ik, wel een paar goals voor ons gemaakt tijdens de wedstrijd van Moeskroen. Helaas hebben jullie die wedstrijd niet kunnen zien. En het spijt me even dat ik die opname verloren is, maar wat ik nog wel even kan doen is misschien, ik wou ook Dessers kopen voor als een nieuwe spits. Ik dacht misschien aan Wout Vaas, hij is ook van de Oostende. Ik ben benieuwd hoeveel hij waard is, dus gaat dus weer met 2,2 miljoen. Hopelijk gaat hij niet weglopen. Oh, zeker bot. $2,4 miljoen misschien proberen. Oké, daar gaan ze mee akkoord. Dus nu nog onderhandelen voor zijn loon. En deze video is misschien wat korter dan normale carrière-mode video's, maar ja, komt het eigenlijk doordat de vorige aflevering verloren was gegaan en ik heb geen zin om deze aflevering al de wedstrijd te gaan spelen. Zullen negeren. Ja, is goed voor ons. En de eerste versterking die we gehaald hebben is al binnen. Dus heb je nog ideeën voor andere spelers? Laat het even weten in de reacties en dan zie ik je weer terug bij een volgende video van de KA-agent carrière mode. Dus doei!